Alsjeblieft jongen, ik hier weer Ferry. Ja, mooi, bedankt. Ik hier het lezen in een rabbelscooter. Ja. En ik zou zeggen, ik kan het wel missen. Clear. Het wie vretemoen een drukte van belang in Gariep. Meesten roepen daar al en aan met donaties voor Oekraïense vluchtelingen. Het goed wordt inzamelen door stichtingen Hulpgoederen Gariep Jennewaard. Het gaat naar een dorp in Noord-Eerst-Roemenië dat de stichting hem normaal voor inzet. Als stichting hebben we in 2009 een gebouw, een multifunctioneel centrum bouwen laten. En daar hadden een priester in zitten en een huisarts. Jammer genoeg is die locatie nu nagenoeg helemaal leeg. En hebben wij oorlis met de burgemeester in de gemeente waar we zitten. Dan hebben we vrij gekend dat ik broek word voor opvang van vluchtelingen. En dat koeien. De stichting zamelt het benamelijk wat in als matrassen, dekbedden en sliepzekken. Maar ook praktische zaken als shampoo, ruften en damesverboen. Alles op medisch gebied? Alles op medisch gebied is dit. Steriel, spul. Hartstikke mooi. En hartstikke bedankt. mooi dan met je door. Top. Ja? Ja. Hey, succes hier erheen. Oké. Als de Sjoost hoe ze daar over de grens komen. En we hadden verhaal niet van de burgemeester. Hen komen met name Ben. Mijn lietse Ben. Die komen daar over de grens. Rennend. En ze hebben niks. En wil dat hun man daar vechten moeten. Ja, dan voelt hij gewoon gedwongen om iets te doen. In één dag is er al een heel soort gewot inzamelen. Mensen uit Gariep en omkrieten dragen graag haar een steentje bij. Je lezen in hun ellende en de moeilijkheden van de landen daaromheen die al die vluchtelingen opvangen moeten. Dus dan denk je van, als je wat bijdragen kennen. Ik ken net naar Oekraïne gaan te vechten, maar dit kennen we wel allemaal. Zo'n 18 kilometer verderop wordt er echt flink inzamelen en inpakt. Gariep en Waard hebben de hand namelijk keerslijn met hulptransport in Roemenië de Westereen. Wij zijn nog bij de tweede dag bij gang. De eerste dag geweldig. Je kan achter me zien wat er alle keer binnen kan binnen. Als je ziet hoe de mensen hier komen, wat je ziet op de televisie en hoe het haar aangrijpt en dat ze iets doen kunnen, nou, dat is geweldig. In een opslag in Wolvergeer zit ook nog een lading matrassen, die een winkel donjere had. Die wordt takom sneun, te jaren met het inzamelen wordt in Gariep en de Westereen, in één vrachtwagenlaad voor het transport. Morgen beginnen we de vrachtauto in te laden, hier en in de Westereen. En dan hopen we, als het dan vol is, en dan gaan ze mensen die kant uit. En is er net vol, dan laden we naar vanuit onze opslag in Wolvergeer. En dan gaan ze die kant uit. Deze mannen om 6 uur, dat gaan ze sowieso voort.